Hallo. Ik hoef het niet te zien hoor, papa. Het is gewoon één. Kijk, waar trek je je gezichtje? Je kunt nog niet melden. Ja. Die leeft nog. Pak hem maar. Als je goed kijkt, dan zie je dat deze vrouw aan die kant van het gezicht zit ze er strak in en aan deze kant is een beetje, nou ja, een beetje afgebakt, zeg maar. Nou ga ik met dit spul, dat doe ik maar aan mijn biefvinger, dan smeer ik dat op hun hang. Dit is nieuw hoor, mevrouw. Dit is allemaal net, nee. Dan zien wij dat het gezicht begint te glimmen. Dat is het begin. Als het gezicht glimt, dat betekent ook een verjonging. Dat is ook een jong aanzien. En dan pak ik de ontslakker. Dat zo heet er apparaat. Is dat je moeder? Is dat je moeder? Ja. Nou, ben ik zuster van een jongen, dat is jij hoor. Ik zo'n beetje trant. Nou, je wordt al leeg. Je wordt weer 18. Maar 24 is ook een moeite. Nee, maar beetje, masseer dat een beetje in en dan trek het vanzelf weer wat strakker. Je loopt drie rondjes. Het is jammer dat ik getrouwd ben. Ja, maar je, het kan me zo weten dat je bent getrouwd. Ja, ja, ja. Nou, het kan me zo weten, is die man er ook bij of niet? Die is, ja, hij staat wel op hoor. Ja. Nou, feit dat jij getrouwd bent, dan krijg je rimpeltjes, hè? Ja. Maar dat kan maar zo winnen als je morgen vroeg wakker wordt en dan je mooi, wat is dit? Ja, wat een strak liefje. Ja. Nou, succes ermee. Ja. Ze glimt in ieder geval weer als een nek. Zo, hoe voelt het, oma? Lekker, hè? Laten we nog meer mensen met jongen. Wat is dat, wat je aan het doen? Warmtjes bakken. Maar de slag is één. Oh, ik zie het, ja. Kom even terug. Abela of een haveer, ik weet niet wat het is. Kijk, Amerikaanse oehoe. Wat is het? Een Amerikaanse oehoe. Oh, Amerikaanse oehoe is het. Ja. Ja. Oké, okay, waar we toe gaan.
Zo. Hij staat erop. Ik hoop het wel. Natuurlijk. Ja. Hij is zo zacht, zeg. Ja, hè? Oh. Je moet hem dat niet door, hoor. Dat is zo zacht. Nee, nee. Mooi, hoor. Is het wel zwaar, of niet? Heb je het gevoeld? Ja. Kom maar. Dan heb je er ook bij. Verborgen, werken mee de val. De vogeltjes zongen en maakten vreugd. De konijntjes en wiepen is wilde, mijn hert was zeer verheugd. Langs tuin ging ik spanseren, zo voor naar Overveen. Daar zag ik naar mijn begeren. Een groot en kleen, herten en boontjes stonden daar groen. Op tarwe en rogge, om ons daar mee te voeden. Thank you.